februari 2012. IJskoude dag hier in Nederland. Ik liep een winkel binnen om te vragen hoe laat de bus zou komen. Want ik kon nog geen borden lezen. Ik woonde nog maar een paar dagen in Nederland. Een paar dagen eerder was ik nog in Syrië. Mijn vaderland, dat ik verlaten heb vanwege de oorlog daar. En een paar dagen later stond ik dus in die winkel. Ik had van tevoren opgezocht hoe ik dat zou kunnen zeggen in het Nederlands. Ik kon wel Engels, maar ik dacht nee, ik ga het gewoon in het Nederlands proberen. En ik vroeg het en ik werd gewoon uitgelachen. En niks van wat ik zei was gewoon te verstaan. Niet cynisch bedoeld, want juist dat moment was voor mij het moment dat ik dacht, hier moet er een verandering aan komen. Ik moet een plan voor mezelf gaan opzetten van wat ik van de komende tijd wil. En zo kwam ik, dames en heren, bij mijn eerste doel terecht dat ik voor mezelf heb gezet. En dat is namelijk Nederlands leren binnen 1 jaar. Nou, we weten allemaal wel hoe lastig de Nederlandse taal is met alle lidwoorden. Is nou de of het? Is nou stationplein of stationsplein? Dat S'je wat ik nog steeds niet hoor trouwens. Maar laat staan dat, ben ik allerlei verschillen tegengekomen die levensverschillen, cultuurverschillen. Ik ben naar een land gekomen waar alles georganiseerd is, waar een systeem overal voor is. Waar de bussen zijn die ook nog eens op tijd rijden. Ik ben uit een land gekomen waar als ik naar school ging, ik nog tanks, soldaten en wapens op straat zag. Waar ik op school geslagen werd als ik mijn huiswerk niet af had. Maar al deze verschillen hebben me eigenlijk niet in de weg gestaan, omdat ik een doel voor mijn ogen had. Dat was namelijk Nederlands leren binnen 1 jaar. Als ik er naar terugkijk, vergelijk ik mezelf heel erg met een voetbalspeler, een aanvaller, die een doelpunt gaat maken en eigenlijk langs al die verdedigers heen gaat. Met als doel in zijn ogen is eigenlijk gewoon de goal die hij gaat maken. En dat was voor mij hetzelfde. Al die obstakels die ik tegen ben gekomen, waar ik zo langsheen ben gegaan en uiteindelijk mijn doel heb gehaald. En dat was dus Nederlands leren. Binnen 8 maanden, want maar 8 maanden kon ik eigenlijk al af van de school waar ik Nederlands heb geleerd. En ben ik daar weggegaan met een VMBO-advies. Nou, ik heb me een beetje georiënteerd in Nederland van oké, hoe kom ik bij de universiteit terecht? Want dat was eigenlijk wat ik wilde. En ik wist dat VWO daar de weg voor was. En dat werd gelijk het tweede doel wat ik voor mezelf heb gesteld. Oké, ik wil VWO gaan doen. Met een beetje toeval ben ik bij een school gekomen die mij de kans heeft gegeven om dat te doen. En daar stond ik dan, na 8 maanden in Nederland, voor mijn derde klas VWO. En moest ik me gaan voorstellen. Nou, de taal stond me nogal in de weg in mijn VWO-periode. Maar dat was niet het lastigste. Het allermoeilijkste vond ik het leeftijdsverschil. Ik was 2 jaar ouder dan mijn klasgenoten, maar het voelde alsof ik 10 jaar ouder was. Ik weet nog wel, mijn eerste les, dat was een tekenles. Ik zat tegenover mijn klasgenoot en hij begon ineens te huilen omdat zijn gum was afgepakt. Oorlog maakt je volwassen. Maar weer hier, al die verschillen, al die obstakels hebben me weer niet in de weg gestaan. Omdat ik weer een doel voor mijn ogen had. Dat is VWO halen. En die verschillen werden eigenlijk alleen maar kleiner en vager. En zo heb ik mijn derde klas gehaald, mijn vierde, mijn vijfde en mijn zesde. Maar wat hier allemaal parallel aan liep, was familie. Mijn vader die had een restaurant in Syrië vroeger en toen we hier naar Nederland kwamen wilde hij weer een bedrijf gaan opzetten. Maar ja, zet nou eens bedrijf op zonder de taal te beheersen. En daar kwam ik in rol samen met mijn broer en moesten wij daarmee helpen. Waarbij de rollen binnen het gezin een beetje omgedraaid was wat betreft de verantwoordelijkheid eigenlijk. In plaats dat de ouders verantwoordelijk zijn voor de kinderen, zijn de kinderen nu verantwoordelijk voor de ouders in dat opzicht. Nou, ik wist niks van de businesswereld. Ik had het vak M&O, management de organisatie, niet eens op school. Ik had het vak economie niet eens op school. Maar zelfs dat heeft me weer niet tegengehouden. Want we hebben met de familie gezeten. We hebben afgesproken dat we als doel hebben om werk voor de familie te creëren. Zo gezegd, zo gedaan, heb ik naast mijn VWO alles ervoor gedaan om dat bedrijf om te zetten. Het bedrijf bestaat er nu.
En we leven er al 2 jaar van. Nou, tijdens mijn VWO-periode heb ik een beetje georiënteerd van oké, wat wil ik later gaan studeren? En industrieel ontwerpen was eigenlijk de studie die ik altijd al wilde gaan doen. Het is een hele brede studie waarbij echt alles kan worden wat je wilt. Je kan alles doen wat je wilt, je kan alles veranderen wat je wilt. Waarbij er eigenlijk dus geen grenzen zijn. Maar ook hierbij zijn er nog kleine verschillen aan bod gekomen. Dat waren eigenlijk, ik wist gewoon niet wat studeren inhoudt hier in Nederland. Wat is een studie of studentenvereniging? Op kamers gaan en je ouders zomaar verlaten, dat wat in Syrië eigenlijk helemaal nooit voorkwam eigenlijk. Maar ik merkte al hoe langer ik in Nederland woonde, hoe kleiner en vager deze verschillen. En die hebben me eigenlijk niet, waren me niet eens opgevallen eigenlijk. Maar nu als ik later terug aan denk, oké, ze zijn er wel, maar ze zijn me niet eens opgevallen. En ik mag nog niet zeggen dat ik dit doel helemaal volledig heb gehaald, want ik zit nu in mijn 2e jaar industrieel ontwerpen aan de TU Delft. Maar de bachelor duurt 3 jaar, dus ik moet nog een jaartje, dan kan ik zeggen dat ik dit doel ook weer heb gehaald. Maar ik ben onderweg. Nu heb ik eigenlijk weer bij mezelf gezeten en gedacht over de toekomst. Wat wil ik nou eigenlijk? Ik heb nou doelen voor mezelf gesteld, die heb ik gehaald. En nu, de toekomst, wat blijft er eigenlijk? En ik heb gezien dat de rode draad is eigenlijk mijn familie. Mijn vader en mijn moeder, die alles hebben gedaan en alles hebben achtergelaten om een betere toekomst voor mij en mijn broer te creëren. Dat ik ze eigenlijk altijd blij en trots wil blijven maken. En dat doe ik door altijd succesvol te blijven. En dat doe ik dus door doelen voor mezelf te zetten. Dat heeft mij de afgelopen 5 jaar ontzettend veel geholpen. En ik geloof dat iedereen zou kunnen helpen als je het volgt. Nu wil ik afsluiten met een quote van de schrijver van het boek The Wolf of Wall Street. En die zegt, "The only thing standing between you and your goal is the bullshit story you keep telling yourself as to why you can't achieve it." Dank u wel.